Goedenavond lieve mensen. Superleuk dat jullie weer hebben ingeschakeld en vanavond weer meekijken naar een nieuwe boodschap. Nou, voordat ik begin wil ik mezelf nog heel even voorstellen voor degenen die mij wellicht niet kennen. Ik ben Tamara Manicus, getrouwd met Jordi en samen zijn we junior pastor van deze gemeente. In het dagelijks leven ben ik office manager van het leukste bedrijf van Rotterdam, V-Company. En samen met Jordi ben ik ook nog gezegend met twee zoontjes. Eden van 3,5 en Julian van 2. Voordat ik met het woord ga beginnen wil ik ook nog iets anders zeggen. En dat is dat ik heel erg trots ben op onze gemeente en op onze gemeenteleden. Toen wij 15 maart besloten om dat dan onze laatste kerkdienst was voorlopig. Om de kerk dus dicht te gooien totdat we ander bericht horen van de overheid. Hadden we ook wel, was voor ons in eerste heel erg dubbel. En hadden we ook wel zoiets van we willen nu niet... Dat we geen woord meer hebben, dat we niet meer opgebouwd kunnen worden door het woord. En zo heb ik ook gekeken van, hey, hoe kunnen we dat doen? En waar het voor sommige kerken heel normaal is om wekelijks preken online uit te zenden, was dat het niet voor onze kerk. En dat hebben we met elkaar heel erg snel opgepakt. En ik ben super trots op onze kinderwerkers die NTG Kids online doen met knutselwerkjes, kinderverhalen. Ik ben heel erg trots op de sprekers die nu spreken voor een camera in een lege zaal zonder interactie. Dus ik ben gewoon super trots op iedereen die dit mogelijk maakt. Ook mensen die erbij zijn om te kunnen opnemen, voor het geluid te kunnen zorgen. Ik ben super trots. Dus hartstikke bedankt voor al jullie hulp hierin, jullie medewerking hierin. En ik ben echt super trots. En wat ook al een tijdje op mijn hart ligt is om ook even te delen hoe geweldig het is dat we hier mensen mee mogen bereiken. Want ons eerste doel was om onze eigen gemeenteleden te bereiken, maar het gaat veel verder dan dat. We zien dat er veel meer mensen kijken en sommigen kijken heel eventjes mee, sommigen kijken de hele preek uit. En dat is geweldig dat we hier zoveel mensen mee mogen bemoedigen en Gods woord mogen verkondigen. Dus mocht je op dit moment kijken en je bent op zoek naar God of je weet niet zoveel van God, maar je bent wel nieuwsgierig. Of wellicht heb je een tasje van ons ontvangen wat uitgedeeld is en ben je eenzaam en heb je behoefte aan een praatje. Weet dan dat je ons altijd mag contacten, dat je altijd contact met ons mag opnemen. Dat kan door een berichtje achter te laten op Facebook, op ons YouTube kanaal of door gewoon een berichtje achter te laten via de website. Die dan bij ons binnenkomt en dan nemen we heel graag contact met je op. Nou, mocht je naar ons kanaal kijken en je hebt wel een eigen gemeente, super gaaf dat je kijkt. Je bent altijd van harte welkom. Maar wat ik nog wel wil zeggen is, vergeet niet je eigen gemeente ook te supporten. Juist in deze tijd is het voor gemeenteleiders super fijn om te horen dat hun gemeente kijkt naar hun boodschap, want wat ik net al zei, die interactie is er niet. Dus bemoedig ook je eigen leiders. En ik had het een tijdje geleden op mijn hart en in diezelfde week dat ik dacht van ja, het is zo tof dat we met elkaar kijken naar allerlei preken die nu online komen. Want ik kijk ook nu meer naar preken van andere kerken. Mijn man kijkt helemaal veel naar preken. Maar we worden daardoor enorm opgebouwd. Maar ook door onze eigen preken van onze eigen gemeente worden we enorm opgebouwd. En het doet ons goed om te horen hoe gemeenteleden dat ook al zo positief en bemoedigend ervaren. Dus ook voor jou, bemoedig je eigen leiders. En in die week dat ik dit op mijn hart kreeg, deelde een kennis van mij, pastor Gilbert Tera, deelde dit ook. Dus ik dacht van nou, dat moet ik als ik spreek nog even snel zeggen, dus bij deze. Maar goed, nu door naar het woord. Voor de oplettende kijker en trouwe kijker hebben jullie afgelopen maandag al kunnen zien wat het thema is van het woord. Voor de niet zo trouwe kijker heb je het waarschijnlijk ook al kunnen zien in de titel en in de beschrijving van het filmpje. En de titel is een nieuw normaal, nieuwe gewoonte. Nieuw normaal, een nieuwe gewoonte. Nou, en waarin we de afgelopen tijd heel veel hebben gehoord over de coronacrisis, wat ook goed is geweest, spreken die erover zijn gegaan en die ons daarmee hebben bemoedigd. Waar ik heel dankbaar voor ben, wil ik daar vandaag niet per se heel erg op inzoomen, maar even met een net wat andere invalshoek daarop ingaan. We hebben de afgelopen periode ook heel veel mogen horen over intimiteit met God, over aan zijn voeten komen, aan zijn voeten zitten. En
Ja, waar ik eigenlijk gewoon met u naar wil gaan kijken is van hoe delen we nu onze tijd in? Hoe besteden we onze tijd? En daar wil ik wat meer op inzoomen. Nou, ik heb zelf onlangs meegedaan aan een retraite van Zij Lacht. En daarin kreeg ik de opdracht om 5 minuten stil te zijn. 5 minuten, even helemaal niks, geen preek op de achtergrond, geen muziek op de achtergrond. Maar gewoon 5 minuten stil zijn en God de kans geven om tot mij te spreken. In plaats van dat ik altijd maar doorklets. Nou, ik was die dag, was ik om 6 uur opgestaan. Iedereen sliep nog boven, dus ik had lekker de woonkamer voor mezelf. En ik had al een tijd van gebed achter de rug en een heerlijke tijd van aanbidding. Dus ik dacht, nou die 5 minuten stilte, no problem, gaan we doen. Dus ik zat eigenlijk hier ook, waar ik nu ook zit, bij ons op de bank. En ik deed mijn ogen dicht en het begon heel goed. Ik zal u even meenemen naar hoe het ging in mijn gedachten die dag. Het begon goed, ik hoorde een vogeltje fluiten en ik dacht, wauw, Heer, wat is uw schepping toch mooi. Vervolgens ging naar mijn gedachten een loopje. En het ging zo. Zou ik aan het fluitje van deze vogel kunnen horen wat voor vogel het is? Nou, voor de mensen die mij kennen, ik ben geen dierenliefhebber. Dus waarom ik op dat moment dacht dat ik het wel zou kunnen herkennen? Geen idee, maar goed. Zo gingen mijn gedachten nou eenmaal. En toen dacht ik, ja, het is vast een L. Toen dacht ik, nou, dat is niet logisch, een L. Nee. Dan is het vast een duif. Ja, ik weet het zeker. Het is een duif. Oh, wacht. Ik moet niet vergeten om straks vlees uit de vriezer te halen. Ja, en als ik dat dan heb gedaan, dan kan ik nog even een wasje aanzetten. Dan kan ik daarna NTG Kids kijken. Dan heb ik ook nog even tijd. Even ontbijten. NTG Online. Top. Dan eventjes wachten. Kids naar buiten. Was in de droger. Nieuw wasje aanzetten. Ja, geweldige planning voor de dag. Super. Oh, bammer. Heer, ik zou vandaag 5 minuten aan u besteden. Ja, dat was even confronterend. Ik begon heel goed, voor 10 seconden. En daarna gingen mijn gedachten een compleet andere kant op. Zonder dat ik het zelf wilde eigenlijk. Maar het ging wel zo. En toen dacht ik, jeetje, dat is vermoeiend. Dat is confronterend. Ik kan niet eens 5 minuten mijn gedachten even uitzetten en God de kans geven om tot mij te spreken. Maar goed. Ik ben vrij positief ingesteld. Ik dacht, dat is mooi. Dat is een nieuwe uitdaging voor me. Je kan dingen trainen. Je kan dingen leren. Ik wil gewoon mezelf trainen om inderdaad die 5 minuten stil te zijn. En God de kans geven om tot mij te spreken. Dus ik dacht, ik ga eens even opzoeken online. Wat heb ik nou nodig om een nieuwe gewoonte aan te leren? Hoe lang duurt dat eigenlijk? En dan heb ik het niet over zoals dat je aan het begin van het jaar zegt, oh, nieuwe voornemens, ik ga afvallen of ik ga sporten. Nee, echt gewoon die hard een nieuwe gewoonte aanleren. Hoe lang duurt dat? Ga ik even voorlezen wat ik daarover gevonden heb. Volgens professor Jaap Murre, hoogleraar theoretische neuropsychologie aan de Universiteit van Amsterdam, duurt het minimaal 42 dagen, dat zijn dus 6 weken, om nieuw gedrag te oefenen en te herhalen voordat het een gewoonte is en het comfortabel voelt. Dus om mezelf een nieuwe gewoonte aan te leren, heb ik minimaal 6 weken nodig als ik een snelle leerling ben. We verschillen allemaal dus, maar ik heb in ieder geval minimaal 6 weken nodig om ervoor te zorgen dat een nieuwe gewoonte mijn nieuwe normaal wordt. Oké, opgeslagen. Nou, wat ik veel heb gehoord in deze coronacrisis, dat veel mensen deze periode ook willen en wilden gebruiken om hun relatie met God nieuw leven in te blazen. Want ze zitten toch meer thuis, dus dat is meer tijd. En zo was het ook gewoon voor mezelf. Ik dacht ook van ja, oké, ik zit nu meer thuis, dus we gaan het vuur weer even bam, helemaal aanwakkeren en we gaan er een mega vuur van maken. En ik ga gewoon mijn relatie met God weer nieuw leven inblazen. En dat is super goed. Maar ik geloof ook dat er straks een tijd komt dat we weer naar de kerk mogen. Woep woep. En dat ik gewoon weer naar mijn werk kan. En dat alles weer langzamerhand gewoon weer teruggaat naar het nieuwe normaal. En toen dacht ik, maar hoe zonde zou het dus zijn dat we nu allemaal een geweldige tijd meemaken waarin we God meer ervaren en beter leren kennen omdat we meer tijd voor hem apart zetten. Omdat we ervaren dat we meer tijd hebben. Maar hoe zonde is het dan dat we straks weer naar ons
normale, of in ieder geval weer naar een ander ritme gaan, omdat we het drukker krijgen door werk, door weer naar de kerk te gaan, dan is het zonde als dat vuurtje dooft omdat we geen tijd meer hebben voor God. Nee, dat zeg ik verkeerd. Omdat we geen prioriteit meer geven aan God. En dat wil ik gewoon niet. Want hoeveel tijd kost het nou op een hele dag om even een kwartiertje, half uurtje, een uurtje apart te zetten voor onze geweldige God. Die alles voor ons heeft gedaan. Alles aan ons heeft gegeven. Die tijd die hebben we allemaal. Dus is voor niemand een excuus. Maar heel vaak beginnen we daar heel erg enthousiast aan. En ergens along the way vervaagt dat doel een beetje. Want heel vaak dan denken we, ja, oké. Nou, ik hoor van mensen die gaan dagboekjes aanschaffen. Mooie pennen, mooie notitieblokjes. Alles om het zo fijn mogelijk een start te kunnen maken aan een nieuwe, aan een nieuwe relatie met God. Om dat weer echt leven in te blazen. Maar heel vaak, ook al hebben we alle attributen die we denken nodig te hebben, vervaagt dat. En hoe komt dat nou? Nou, dat bracht me eigenlijk terug naar een periode in mijn tienertijd, waarin er iets echt een super populaire rage was. En dat was, de meesten kennen het waarschijnlijk wel, Sonja Bakker. Nou, echt waar. Ik kon niet met een vriendinnetje mee naar huis in die tijd, of er werd wel gesonja bakkerd. Dan aten we bij het avondeten een gerecht van Sonja Bakker, want het hele gezin deed eraan mee. Of eigenlijk, meestal deed de moeder eraan mee en het hele gezin werd verplicht om ook mee te doen. Nou ja, prima. Ik moet zeggen, die gerechten vond ik overigens best prima te eten hoor, dus dat was ook geen straf. Maar goed, Sonja Bakker, super populair. Haar eerste boek was Bereik je ideale gewicht. En mensen waren lyrisch, want ze bereikten een ideale gewicht, was top. Maar wat zag je? Mensen hadden een doel voor ogen, doel bereikt en daarna, ja, het zwakte helemaal af. Maar gelukkig wist Sonja daar heel goed op in te spelen en kwam er nog een boek uit. Bereik en behoud je ideale gewicht. Want het bereiken kan lastig zijn, maar goed, dat heb je dan eenmaal, hè? Dat heb je dan. Maar het vasthouden, behoud je ideale gewicht, dat was het echte lastige. En dat is ook zo. Zo kan het ook zijn in onze relatie met God. We kunnen dat vuur weer helemaal aanwakkeren en dan staan we helemaal on fire voor God. Maar heel vaak ergens, misschien wel door een bepaalde situatie of omdat je een tegenslag hebt gehad, dan dooft dat vuur weer. Maar hoe behouden we dat nu? En dat brengt me eigenlijk weer terug bij de uitspraak van professor Jaap Murre. 42 dagen hebben we minimaal nodig om een nieuwe gewoonte aan te leren. En toen ben ik gaan terugrekenen. Oké, de kerk ging op 15 maart dicht. Als ik op maandag 16 maart was begonnen met mezelf een nieuwe gewoonte aan leren, dan had ik nu, 7 weken later, 52 dagen om precies te zijn, had ik mezelf al een nieuwe gewoonte kunnen aanleren. Als ik vanaf 16 maart elke dag een uur apart had gezet op dezelfde tijd voor God, waarin ik ook nog die 5 minuten stilte, wat ik zelf heel graag wil, mezelf had aangeleerd, dan was het nu geen nieuwe gewoonte meer geweest. Maar dan was het mijn nieuwe normaal. Dan had ik die nieuwe gewoonte tot een nieuw normaal al gemaakt. En ik hoor sommigen van jullie misschien denken, Tamara, had je als junior pastor dan geen stille tijd? Jawel, die had ik wel. Die heb ik wel. Maar nu heb ik vaak stille tijd wanneer het mij uitkomt. Wanneer ik in mijn schema, in mijn dagritme tijd vind om voor God vrij te maken, dan heb ik mijn stille tijd. En weet je waar ik tot de ontdekking ben gekomen? Is dat ik, als ik het zo doe, als ik God prop in mijn eigen schemaatje, in mijn tijd, dan klopt niet wat ik zing. Ik geef u alles hier, ik geef me over. Al mijn plannen, al mijn tijd. Nee, want dat doe ik niet, want ik prop God ertussen. Dus tuurlijk had ik tijd met God. Alleen ik gaf hem niet de tijd, of ik geef hem niet de tijd, die hij verdient. En dat is wat ik dus wil veranderen. En dat is wat ik ook vast wil blijven houden. Dat was voor mezelf echt een eye-opener. Want als straks na deze crisis alles weer begint te lopen, dan heb ik ook minder tijd. Dan kom ik. Moet ik naar mijn werk? Heb ik weer mijn reistijd? Kom ik terug? Ga ik koken? Ik heb mijn huishouden. Ik heb mijn gezin waar ik tijd aan wil besteden. Dus dan wordt het gewoon wat lastiger. Want dan hebben we ook de kerk gewoon weer waar we naartoe mogen gaan.
Maar ik wil niet dat als alles weer normaal wordt, dat dat betekent dat ik God niet meer op nummer 1 zet. Dus daarom wil ik voor mezelf die nieuwe gewoonte implementeren in mijn leven. En dat het mijn nieuwe normaal wordt. En wat ik eigenlijk wil is dat het gewoon zo normaal wordt. Dat, net als dat ik elke dag mijn wekker zet om naar mijn werk te gaan. Om mezelf klaar te maken en op te staan. Of om naar de kerk te gaan. Zo gewoon moet het worden dat ik mijn tijd met God heb. En nee, het moet geen sleur worden. Absoluut niet. Dus het is niet zo van, oké, ik heb nu dit en dit. Dat is een bepaalde formule. En dan gaat het helemaal top. Dat bedoel ik niet. Maar ik bedoel wel gewoon, die tijd met God is afgebakend. En dat is mijn tijd met Hem. En in welke gemoedstoestand ik ook kom, ik geloof dat als ik tijd dan doorbreng, dat het gewoon een geweldige tijd zal zijn. En de ene keer zal ik misschien komen tot de Heer. En dan zal ik praten en dan kunnen we samen praten. En de andere keer kom ik misschien in al mijn verdriet. En dan ben ik gewoon stil en dan mag ik weten dat Hij God is. Maar toch, hoe ik me ook voel, heb ik gewoon tijd met Hem. En de coronacrisis raakt ons allemaal. Of we nu jong zijn, kinderen mogen niet meer naar school, niet meer naar de peuterspeelzaal. Of we nu ouder zijn, waardoor we niet meer naar de kerk kunnen. Niet meer zelf boodschappen mogen doen, omdat we misschien niet meer zo fit zijn. Of een bepaalde tijdsperiode hebben dat we van 7 tot 8 naar de Albert Heijn kunnen om boodschappen te doen. Of dat we nu gewoon bij de middenmoot horen en niet meer naar werk kunnen, maar thuis moeten werken. Het raakt ons allemaal. Het heeft allemaal effect op ons. En wat ik het meest hoor van mensen, gelovig, niet gelovig, dat maakt niet uit. Maar wat iedereen het meeste mist, is contact hebben met mensen. Met familie, met vrienden, met kennissen. Dat missen we. Want tuurlijk kunnen we ze bellen. Maar we missen gewoon dat persoonlijke contact. Even bijkletsen. Even knuffelen samen. Dat gaat niet meer. En dat is logisch dat we dat missen. Want dan hebben we een relatie met die mensen. Dus dat is een groot gemis, want dat is er niet meer. Maar probeer je dan nu even in te denken hoe dat soms voor God is. Als wij een langere periode niet bij Hem komen. Geen tijd voor Hem nemen. Of misschien heb je wel elke dag al stille tijd op een bepaald tijdstip. Maar ook dan kan het voor God soms zijn, ja, waar is mijn dochter, waar is mijn zoon? Omdat we niet komen uit de relatie om hem beter te zoeken. Maar omdat we komen uit een sleur, uit een formule, uit een gebruik wat we gewend zijn. We komen elke dag, we bidden ons lijstje af. Ik hoop ook dat u dan dankt. Of dat je dan dankt. Maar dan komen we met een bepaalde riedel. Maar God die zoekt en die verlangt naar meer van ons. En iedereen is anders en wellicht heb ik sommigen van jullie een schuldgevoel aangepraat. En dat is absoluut niet wat ik wil. Dat ga ik nu ook gelijk ontkrachten. Want zoals wij momenteel niet boos zijn op onze vrienden of op onze familieleden, dat we niet bij ze kunnen zijn, zo is God ook niet boos op ons. Als wij langere tijd geen contact met Hem hebben. Maar Hij heeft wel verdriet, want zijn hartsverlangen is om een relatie te hebben met ons, is om intimiteit te hebben met Hem. Dat is zijn vaderhart, dat is wie Hij is. Hij verlangt daar zo naar. En hij kent ons al, Hij kent ons hart. En soms hoor ik ook dat mensen zeggen, ja, maar ik zoek naar God. Maar ik hoor niks, Hij is er niet. Er staat vast iets in de weg, misschien heb ik iets gedaan. En dan gaan we het heel vaak bij onszelf zoeken. Maar zo is God niet. God is een genadevolle God. Genadevolle Vader. En het enige wat ons in de weg kan staan in die relatie met Hem, dat zijn wij wel zelf inderdaad. En niet omdat we iets verkeerd hebben gedaan, maar omdat onze gedachten misschien een loopje met ons nemen. Of omdat we het zelf tegenhouden. Want in de Bijbel staat dat als wij Hem iets vragen, als wij Hem vragen om eten, dan geeft Hij ons geen steen. Dan geeft Hij ons een brood. En zo is het ook in onze relatie met Hem. Als we Hem even niet voelen, als die connectie even verminderd is, dan ligt dat niet aan God. God kent ons al door en door. Hij weet waar we doorheen gaan. Hij heeft de haren op ons hoofd geteld. Hij kent ons van binnen en van buiten. Dus die intimiteit die we dan missen, ligt niet aan Hem, maar het ligt wel bij onszelf. Hij wil een diepere relatie met ons. Maar geven we Hem die kans ook elke dag. Geven we Hem die opening.
En hoewel ik geloof dat als je hem elke dag oprecht zoekt, dat je hem dan absoluut zult vinden, betekent het niet dat ik denk dat dit makkelijk is. En even voor duidelijkheid, ik zeg het ook niet alleen tegen de jongere mensen, ik zeg het tegen elke leeftijd. Of je nu een rooster hebt waardoor je niet elke dag hetzelfde rooster hebt, zeg maar. Dus dat je wisselende diensten hebt, dat kan ook. Maar ook dan kun je tijd apart zetten elke dag. En dat rooster weet je ook van tevoren. Dus dan kun je ook je tijd nemen om uit te denken van oké, dit is mijn rooster. Dan kan ik tijd doorbrengen met God. Of misschien, wat ik net al zei, als je juist wel al elke dag een tijd apart hebt gezet voor God. Zorg er dan voor dat je die intimiteit met hem zoekt. Die diepere relatie. Niet alleen maar bidden op dit moment voor de coronacrisis of bidden voor eigen dingen. Ik zeg niet dat het verkeerd is, absoluut niet. Maar zoek die intimiteit met hem. Ga eens dieper. Wakker dat vuur weer aan. Want God wil ons elke dag iets nieuws geven. Het is niet elke dag maar hetzelfde. Hij wil ons elke dag iets nieuws geven. En wat ik net al zei, hoewel ik geloof dat als we God zoeken dat hij daar ook is, is het niet altijd makkelijk. En dat weet ik, want het staat in de Bijbel. In Hebreeën 12 vers 11 staat het volgende. Welnu dan, laten ook wij, nu wij door zo'n menigte van getuigen omringd worden, afleggen alle last en de zonde die ons zo gemakkelijk verstrikt. En laten wij met volharding de wedloop lopen die voor ons ligt. Nou, een wedloop is natuurlijk een snelheidsrace. En deze vergelijking heb je ook vast al eerder gehoord. Maar als je een marathon gaat lopen, zul je ook moeten trainen. Ik zou eigenlijk afgelopen april mee hebben gedaan aan de marathon van Rotterdam voor 10 kilometer. Daar heb ik voor moeten trainen. Moet ik ook eerlijk zeggen dat mijn training heel erg goed begon en daarna wat afzwakte. Maar goed, de eerste 5, 6 kilometer, prima. Ging goed. De laatste was zweten, was pittig, was hard. En dan had ik niet altijd zin in om uit te lopen. En nou, zeker toen het niet meer doorging, heb ik het helemaal overboord gegooid. Maar dat is zweten, dat is werken voor een marathon. En dat zegt de Bijbel dus ook. Dat we met volharding die wedloop uit moeten lopen. Dus nee, het is zeker niet altijd makkelijk. Maar als ons nieuwe normaal bestaat uit het dagelijks zoeken van God, dan geloof ik absoluut dat dat het lichter maakt. En tuurlijk hebben we ook allemaal rotdagen. En dan komen we misschien bij God zonder passie of zonder zin. Maar geef hem die kans. En als je dus elke dag die tijd hebt, apart gezet, dan heb je die tijd met God. En als je hem die kans geeft om tot je te laten spreken, dan geloof ik zeker dat hij er zal zijn en dat hij je antwoorden kan geven. He will turn your mourning into dancing. He will turn your grave into gardens. En zo werkt het bij God. En hij zal je antwoorden. En misschien niet gelijk met een kant-en-klaar antwoord van hier heb je het kind. Nee, dat misschien niet. Maar misschien wel met die rust die je nodig hebt. Of die nieuwe energie, omdat je er helemaal doorheen zit. En hoe weet ik dat? Ook dat staat in zijn woord. Zijn woord staat vol met geweldige beloften waar we op mogen bouwen en mogen vertrouwen. En in Mattheüs 11 vers 28 en 29 staat: kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijn, en ik zal u rust geven. Neem mijn juk op u en leer van mij dat ik zachtmoedig ben en nederig van hart. En u zult rust vinden voor uw ziel. Dus waar we ook heen gaan, of we nu op die berg opstaan in al onze vreugde, of we nou in dat dal lopen met al ons verdriet en al onze pijn, kom tot hem en leg je lasten neer. Nou, Tamar, hoe pak ik dan die nieuwe gewoonte aan en hoe maak ik zo'n nieuwe gewoonte tot mijn nieuwe normaal? Ik heb een paar tips opgeschreven die ik handig vind. Dat betekent dus niet dat dit het is. Maar dat is wat ik voor mezelf heb ontdekt, wat ik heel handig vind om te volgen. We zijn allemaal anders, dus kijk vooral wat voor jou werkt. Maar goed, hier komen ze. Tip 1. Kies een moment en een tijdstip uit wat werkt voor jou. Ik ben geen ochtendpersoon, ik hou van slapen. Dus ik ga niet elke dag om 6 uur mijn wekker zetten om dan mijn tijd met God te nemen. Want ik weet zeker als ik dat doe,
dan zal ik waarschijnlijk in die tijd meer slapen dan dat ik echt tijd met God doorbreng. Dus kies een moment uit waarop jij je kunt concentreren. Voor mij is het bijvoorbeeld ook niet 's avonds laat in mijn bed, want dan ben ik ook aan het einde van de dag weer suf. Dus ik kies een moment uit waarop ik weet van, hey, dan ben ik fit, dan heb ik mijn concentratievermogen. Dat is mijn tijd met God, elke dag opnieuw. Tip 2, kies een plek uit in je huis waar je niet afgeleid wordt. Woon je met meerdere mensen in een huis, is de woonkamer niet de handigste plek. Tenzij je het heel erg vroeg doet of heel erg laat. Maar over het algemeen, overdag, is de woonkamer dan niet de beste plek. En we hebben wellicht niet allemaal een studeerkamer waarin we ons kunnen terugtrekken. Maar we hebben als het goed is allemaal een wc, een badkamer of een voorraadkast. En voor de NTG'ers, we hebben een tijd geleden mogen leren dat als in de Bijbel wordt gesproken over je binnenkamer, dat daarmee de voorraadkast wordt bedoeld. Dus ik bedoel maar, we hebben allemaal wel een plekje waar we ons kunnen terugtrekken om tijd met God door te brengen. Nou, tip nummer 3, leg alle afleidingen, leg die weg. Dus als je wordt afgeleid van je telefoon of van je iPad, zorg dan dat ze weg liggen. En mocht je het fijn vinden om bijvoorbeeld muziek op de achtergrond te hebben als je bidt, helemaal top. Maar zorg dan dat je je berichtjes snoest, zodat je geen ping hoort als je een appje binnenkrijgt, of een mailtje, of iemand belt je. Zorg dan dat je dat gewoon uit hebt staan, zodat je niet afgeleid wordt. Want ook al pak je je telefoon niet, het is toch even in je gedachten dat je wordt afgeleid van, oh, hey, van wie zou ik dat appje hebben? Dus zorg dat je dat even allemaal weglegt. En een van de belangrijkste dingen vind ik, maak het haalbaar voor jezelf. Give yourself a break als het een keer niet lukt op een dag. Het kan gebeuren dat het even niet gaat, of dat je misschien wel een keer in slaap bent gevallen. En Bill Johnson zei dat op een conferentie heel mooi van, als je kinderen hebt, ben je ooit wel eens boos geworden op je kinderen dat ze in slaap zijn gevallen op de bank? Nee, tuurlijk niet. En zo wordt God ook niet boos op ons als wij een keer in slaap vallen. Maar maak het jezelf gemakkelijk. Stel doelen die haalbaar zijn voor jezelf. Als je misschien niet gewend bent om stille tijd met God te hebben en je wil het nu gaan doen, begin dan niet gelijk met 3 uur apart zetten. Misschien begin je gewoon even met een kwartiertje en dan kan je het opbouwen. En als je full on fire bent, joh, lekker die 3 uur pakken, tuurlijk. Maar we zijn allemaal anders en wat voor mij werkt, hoeft niet per se voor jou te werken. Dus zorg dat je je eigen doelen stelt en dat je het voor jezelf haalbaar maakt. En als je dus een keertje een dag bijvoorbeeld overslaat, wat kan gebeuren, zorg dan dat je het die dag daarna wel weer oppakt. Want hoe langer je het uitstelt, hoe langer het duurt voordat het je nieuwe normaal is. En hoe meer breaks je daarin hebt, dan heeft het eigenlijk geen zin, want dan moet je weer gewoon opnieuw beginnen. Net zoals met het trainen voor een marathon of voor het afvallen dat je misschien graag wil doen of voor het sporten of whatever. Zo is het ook hierin. Zorg dat je het gewoon weer oppakt. Zorg dus nooit dat je een buddy hebt of iemand die je daarin kan motiveren, zodat je er niet alleen voor staat, maar dat je een beetje een stok achter de deur hebt van, hey, joh, hoe gaat het nu met je gebedsleven? Hoe gaat het nu met je tijd met God? En het laatste wat ik jullie wil meegeven aan het einde van deze boodschap is een nummer. Ik hou van zingen, ik ben worship leader bij ons in de gemeente. En muziek spreekt heel erg tot mij. En er is een nummer, Upper Room, van Hillsong. En ik lees gewoon even het refreintje voor. En daar staat, so help me God, breathe on my weakness. For all I want is to be like Jesus. I don't have much, but what I have is yours to use. So make my whole life your upper room. En staat dus eigenlijk, God help me. Adem op mijn zwakheid. Want alles wat ik wil is meer zijn zoals Jezus. Meer lijken op Jezus. En ik heb niet veel. Maar wat ik heb, het is voor u om te gebruiken. Dus maak van mijn hele leven, van wie ik ben, uw opperkamer. En vooral die laatste zin. So make my whole life your upper room. Dat is wat ik wil voor mezelf, maar voor ons allemaal. Dat ons hele leven, zijn in zijn continue intimiteit. Dat we in zijn aanwezigheid zijn. En dat we mogen weten dat waar hij verschijnt als we hem zoeken, dat de Heilige Geest doorbreekt als wij hem verwachten.
Laten we maar bidden met elkaar. Lieve Vader, ik wil u zo danken, Heer, voor het woord van vanavond. Heer, en ik bid u dat er mensen bemoedigd door zijn, Heer Vader. En dat we allemaal weer dat verlangen hebben, Heer, om u te zoeken. En om ervoor te zorgen dat we een nieuwe gewoonte aanleren wat ons nieuwe normaal wordt, Heer Vader. Dat we u de tijd geven die u zo verdient, Heer Vader. Heer, en ik bid, Heer, voor alle relaties, Heer, met u, Heer, die misschien wat zijn afgezwakt of waar wat knelpunten in zijn ontstaan, Heer Vader. Ik bid, Heer, dat u zichzelf zult openbaren aan die mensen, Heer Vader. Heer, en ik bid, Heer, waar we het soms zo lastig vinden om die tijd apart te zetten voor u, Heer Vader, dan bid ik dat u dat u zult komen, Heer Vader. En dat u ons tegemoet komt voor degenen die het zo lastig vinden. En ik bid dat we ook elkaar als christenen mogen bemoedigen. Dat we elkaar mogen bemoedigen om te leren wie u bent en wie u wilt zijn in ons leven. En dat we daardoor ook onze eigen autoriteit zullen oppakken, Heer Vader. Want het komt niet van u. We moeten ook zelf moeten we echt dat verlangen hebben. En zelf moeten we de eerste stappen zetten. En dat bid ik, Heer Vader. Dat we allemaal die eerste stap naar u mogen zetten. En dat we geweldige momenten met u mogen meemaken en mogen ervaren, Heer. En ik bid u dat u zo uw werk gaat doen, Heer Vader. Dat u door zult werken, Heer Vader, in de leven van de mensen die hebben gekeken en die misschien later nog kijken, Heer Vader. Doet u uw werk, Heer Vader. Heer, en maak van onze levens, Heer, uw upper room, Heer Vader. Dat we in continue intimiteit met u mogen leven. Dank u wel voor wie u bent. In Jezus' naam. Wees gezegend, lieve mensen. Amen. So help me, God, breathe on my weakness, for all I want is to be like Jesus. I don't have much, but what I have is yours, tears, so make my whole